lieve schat, 4,5 jaar geleden wist ik het meteen. Jij hebt iets bijzonders wat niemand heeft. Ondanks alles waar je doorheen moest gaan op dat moment, keek ik in je ogen en zag ik een krachtige man van God. Ik wist direct dat jij iemand was die het waard is om voor te vechten. Door de jaren heen is het alleen maar meer en meer bevestigd. Dit was voor mij ontzettend bijzonder, want mijn gebedslijstje voor mijn toekomstige man was specifiek en lang. Velen hebben al gezegd dat ik mijn lijstje bij moet schaven. Echter kwam jij als knappe hunk met een hart voor God en een roeping om te gaan voor mij uit hemel vallen. Lieve Kimberly, jij bent echt een gevoelsmens en door jouw gevoel laat je mij steeds weer zien hoe mooi en leuk je bent. En niet te vergeten dat ik je ook nog eens onwijs knap vind. Je hebt zulke leuke manieren van doen en laten. Je kunt super happy zijn wanneer er mooie dingen gebeuren. Soms maken zelfs de kleinste dingen jou super enthousiast. Fantastisch leuk om te zien. En wat een vreugde je daarmee brengt in mijn hart. Wat ben jij toch een onwijs leuk persoon. Ik wist wel dat God creatief is. Maar toen ik jou leerde kennen, heb ik het ook echt ervaren. Door jou krijg ik een gevoel van vlinders in mijn buik. Het kriebelt, maar het is geen vervelende jeuk. Het kriebelt juist op een hele fijne, spannende, maar ook vertrouwde manier. En na 4,5 jaar blijft dit gevoel ook maar steeds maar groeien. En worden die kriebels ook steeds sterker. I love you, Lord. For your mercy never fails me. Oh, my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me. Oh, my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up till I lay my head, I will sing of the goodness of God. Close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. I have lived in the goodness of God. And all my life you have. Dus de bruid en bruidegom, jullie mogen elkaar kussen. Ja. Yeah. Maar we zijn de uitdaging samen aangegaan. En het heeft ons zo sterk gemaakt. We zijn gegroeid naar een standvastige en hele mooie diepe relatie. Een relatie waar er ruimte is voor elkaar om te zijn. Waar we elkaar aanvoelen en boven alles echt van elkaar houden. Al hebben we moeilijke momenten, of al hebben we het leuk. Wat er ook gebeurt en wat er ook op ons pad komt. Ik kan je nu al één ding vertellen. This is Matthias en Kimberly. Wij horen bij elkaar. We are meant to be. Ik ben erg benieuwd wat voor plannen God allemaal voor ons leven in petto heeft. Maar op dit moment gaat het even om één ding. Lieve Kim, van alles wat ik mij op deze aarde zou kunnen dromen, ben jij het mooiste wat mij is overkomen.
Ik hou van jou door diep en dun en zal van altijd, voor altijd van jou blijven houden. Jouw pure kern, wie jij echt werkelijk bent, is echt prachtig. Dat heb ik je al heel vaak verteld. Ik heb het vaak gezegd, maar ik zeg het nog een keer. Lieve Matt, jij bent echt beter dan wat ik me ooit al had kunnen voorstellen of had kunnen wensen. Het betekent niet dat je perfect bent, dat onze relatie perfect is. Maar het betekent wel dat ik heel goed besef dat ik goud in handen heb. En dat laat ik niet los. Ik weet ook dat jij dat niet zal doen. En ik ga dan ook met volle vertrouwen de toekomst aan. Ik kies voor jou, Matthias. Voor wie je nu bent en voor wie je in de toekomst zal zijn. Ik beloof je mijn trouw, mijn liefde en mijn eerlijkheid. Ik beloof je dat ik een vrouw zal zijn van gebed. Iemand die niet opgeeft en je aanspoort je dromen te volgen. Hoe risicovol ik ze soms ook vind. Want jij bent one of a kind en ik weet jou vind ik nooit meer. Ik heb goud in handen en dat laat ik niet los. Lieve Matt, ik hou van jou.